zei vanochtend nog tegen mijn vriendin van ja, vanwege het weer weet ik niet of het vol zou lopen. En ik denk dat ik vandaag rustig ga doen, maar dit is prachtig. Henk de Jong wordt ereburger van Leeuwarden. Henk de Jong, Henk de Jong, Henk de Jong, Henk de Jong. Judo! Hartstikke leuk, ja, dus. Nou, kom op, Leeuwarden, daar gaan we. Natuurlijk weten wij hoe erg het leeft in Leeuwarden en hoe groot de club is. Alleen, ja, dit heeft wel denk ik al onze verwachtingen overtroffen. En dan hangt mijn portret daar onder, Henk. Wat mij betreft veel te veel eer, maar het is wel een hoogtepunt, moet ik zeggen. Letterlijk en figuurlijk zo hoog dat je je eigen kop daar ziet hangen. Had voor mij totaal niet gehoeven, maar ik vind het, waardeer het zeer. Alleen vandaag gaat het echt om spelers en om trainers en hun prestatie. Je als selectie sluit op Ibiza en ja, in tegenstelling naar de organiseren dook je een stukje voor mij. Ja, ik ben geen hoofdtrainer meer. Ik ben gewoon een assistentie. Dan mag ik alles, net een assistentie bedoel ik in de goede wij. Hè. Ik ben gewoon collega, assistent en dan mag ik lekker een drankje nemen. Dat ga ik altijd voorhouden. Als trainer, hoofdtrainer, mag je nooit zien dat je te volle drinken. Ga ik altijd voorhouden, geen domme dingen doen. Nou, en nu kan ik lekker een biertje drinken. Bedanken vanuit de spelersgroep. Wat ik net al zei, jullie waren uit- en thuiswedstrijden in weer en wind. En dit is wat onze club zo mooi maakt. Ga voorzichtig naar huis straks, wees lief voor elkaar en tot volgend seizoen.